Goeiedag. Goeiedag. Hallo. Hallo. Wij zijn van Heer van Omroep Friesland. Hoi. En de vraag is deze keer, wat hing het er bij jou in de kriesbeen? Nou, nog niks. De lampjes alleen nog maar. Oh, Dus kom maar verder. ja? Ja. Nou, dan kom maar even verder. Je ziet dat ik net bezig ben. Ja, de doos die laat je nog. Ja. Dit staat op dit moment in de kerstboom. En de lampjes. Maar hij stiet dus al wel, de Ja, kriesbeen. hij staat wel. Ja, sinds vanochtend dus. Oké. Ja, net wat ik zei, in etappes. Want mijn telefoon stond vandaag rood gloeien. Dus ja, vandaar. Dus ik was verbaasd dat jullie hier nu staan. Ik denk, hé, camera. Maar jouw telefoon stond rood gloeiend. Wat, Ja, nou ja, nou eigenlijk rond deze tijd. Want ik ben sinds een jaar alleen. Oké. En dus dan ja, word ik toch wel vrij veel gebeld nu door mensen van staat hij? Ja. Want dat was de opdracht van mijn overleden man. Dus en die had zoiets van, ik zei, ja, hij staat. Ja. En dat is nu ongeveer een jaar geleden. Dat is net een jaar geleden, iets meer dan een jaar. Ja. Oké. Ja. Hoe ga je daarmee om? Oh, heel wisselend. Ja, dat is echt de ene keer heel verdrietig. Ja. En de andere keer, het gaat echt met pieken en dalen. Ja, ja. Dus ja, ook net weer begonnen met een baan. Oké. Dus we gaan vooruit. Ik mag wel zeggen dat ik vind dat ik zelf wel trots ben. Ja. Ja, Ja. zo van het gaat goed. Maar toen we elkaar voor 40 jaar of 41 jaar terug leerden kennen, was bij ons in de familie kerst heel belangrijk altijd. En zo is hij daarin meegegroeid. Dus toen kreeg ik vorig jaar inderdaad vlak voor zijn overlijden de opdracht van zet die kerstboom neer. En dat hebben we vorig jaar ook gedaan, want hij is in oktober overleden vorig jaar. En, dus dat was wel heel kort, maar ik had wel zoiets van oké, hij komt staan. En nu doe ik het met plezier, voor het eerst. Dus hij stiet eigenlijk voor jouw man. Ja, maar ook voor mezelf. Ja, toch wel. Ja, ja. Dus het blijft belangrijk, kerst. Ik ben ook heel eerlijk, er zit achter de kerstboom hangt nu nog een kerstster van mijn man. Oké. Die heb ik vorig jaar gekregen. En die komt er natuurlijk sowieso in te hangen. Ja. En met zijn naam erop. Dus heel af en toe is er een kleine toevoeging. Ja, ja. Ik kreeg van de uitvaartverzorgster vorig jaar, dan is die toch met de kerst bij hem. Dus die hangt er nog achter. Dus ja, heel leuk. Dit is het sterretje voor Bert, mijn man. En die komt daar dan te hangen. En die heb ik vorig jaar gekregen van de uitvaartverzorgster. En dat is echt heel bijzonder om dat te krijgen. Ja.